Aruba, this is happening. Ready for your new OR complex? Vanochtend zag ik echt een heel trots team van mensen die al heel lang naar dit moment uitkijken, de eerste dag op het nieuwe OK-complex. Het is bijna geen bevalling meer te noemen, want het is een enorm traject geweest. Waar we heel veel tegenslagen zijn tegengekomen, maar uiteindelijk staan we hier in een complex wat heel mooi is, wat modern is, wat een enorme verbetering is ten opzichte van vroeger. En je merkt het gewoon aan de sfeer, je merkt het aan de mensen, het enthousiasme, dat ze hier echt aan toe zijn. Dr. Garcia, gynaecoloog, is de eerste die vandaag een patiënt behandeld in het nieuwe OK-complex. Voor de patiënt zelf ook een spannend moment, maar voor hem nog meer. Ook hij keek er erg naar uit en was vol enthousiasme met het team. 2 mensen van het OK-team wil ik echt bijzonder bedanken. Dat zijn Yvonne en Monique. Die hebben zich de afgelopen maanden, jaren ingezet om van de scratch, van de tekeningen, om alles wat we voor het OK-complex nodig hebben in elkaar te draaien en om te zorgen dat het uiteindelijk ook hier staat. Dus die hebben heel veel bloed, zweet en tranen, maar ook slapeloze nachten gehad en heel veel irritaties. Maar ze hebben het voor elkaar gekregen met natuurlijk het hele team van mensen eromheen. Van het ziekenhuis, van SOGA, van OHL, van het land Aruba. En uiteindelijk zijn we met elkaar hier en gaan we met elkaar het nieuwe OK-complex inwijden. En ik wil alle medewerkers bedanken, alle medewerkers heel veel succes wensen. En vooral ook de Arubaanse patiënt die nu gewoon echt een OK-complex krijgt. Die bij hen hoort en die goed is voor onze aller gezondheid is. Ik ben als directeur totaal trots dat we hier nu dit moment hebben. Het lastige van een OK-complex is dat het allemaal heel erg nauwkeurig luistert, dat je wil dat alle metertjes en alle gassen en zuurstof en dat het allemaal goed werkt, dat alle processen goed op orde zijn, omdat het immers om patiëntveiligheid gaat. Dus het is anders dan een hotel of anders dan een verpleegafdeling, waar je toch met iets minder dingen rekening hoeft te houden. Sluit alles hier op elkaar aan. De steriliteit is enorm belangrijk, de luchtkwaliteit. Nou, dat is ook waarom het allemaal extreem lang duurde en ook waarom we steeds toch weer met elkaar verbeteringen wilden hebben, omdat we die kwaliteit zo ontzettend belangrijk vinden. Dat vinden we belangrijk voor de patiëntveiligheid. Dan gaan we ook volgens nu, we hebben de eerste OK vandaag gestart en we gaan langzamerhand steeds meer OK's overbrengen naar het nieuwe complex. Dus vandaag starten we eerst vanochtend op 1 OK, vanmiddag doen we een tweede erbij, morgen komt een derde erbij. En dan hopen we aan het eind van de week daar te zijn dat het hele OK-complex dan operationeel is. En dan is het nog niet af, want we zijn een bestaand gebouw, een bestaand ziekenhuis, waarin we dus niet alles in één keer hadden kunnen verbouwen. Dus het is nog een beetje behelpen, de opslag ligt nog op een andere plaats, de koffiekamer, maar ook de holding waar patiënten komen en de verkoever waar ze na afloop van de operatie heen gaan. Dat gaat in de volgende fase, in de komende 1,5 jaar verbouwd worden. Dus het echte, hele complete OK-complex duurt nog een tijdje voordat het klaar is. Maar ook daar heb ik vertrouwen in dat het uiteindelijk dan ons brengt naar een state-of-the-art organisatie, state-of-the-art OK-complex, waar we met elkaar heel mooi werk kunnen leveren.